Ja. Ja, dames en heren, wij besluiten deze middag. Wij zijn de groep Bon Roots. En Bon Roots, dat is geen achterhoes, dat is gewoon Frans. En Bon Roots, dat betekent eigenlijk goede reis. En het ging vandaag naar Leeuwarden, dus als die namens de reden toepassen. Het eerste liedje wat we gaan doen is Komt er maar in. Hoe heet het in Fries? Jelle Frans, hoe heet het in Fries? Komt er maar in. Oké. Ja. Ik heb een Friese zwager en een Achterhoekse schoonzus. Ja. En dat is een hartstikke mooie